Op 2 en 3 april wordt de Passion weer opgevoerd in de Schouwburg. Door het succes in 2024 was het enthousiasme voor een nieuwe editie snel weer aangewakkerd bij de leden van MMSK. Wij vonden het nog wel dat we nog wel een keertje iets moois konden neerzetten. We hadden ideeën genoeg en zijn enthousiast genoeg. Dus vandaar deel 2. Na de vorige Passion en toen er gevraagd werd om het nog een keer nieuw te doen, zijn we na de zomer weer begonnen. Dus dat is ongeveer 1,5 jaar geleden. Toen hebben we weer onze werkgroep bij elkaar geroepen. En zijn we weer begonnen om te kijken wie we gaan vragen, welke liedjes, et cetera, et cetera. Ja, want wie maakt het script en het draaiboek? Dat is een hele ingewikkelde. We doen het met z'n allen. We hebben natuurlijk de dirigent, Joop zit daarbij. Regisseurs, de verteller, Frank. We hebben dit jaar een technische man ingevlogen die voor ons alle techniek doet, filmopnames maakt. Heel belangrijk, dus dat is voor ons nieuw om daarmee te werken. Er zit natuurlijk iemand van het bestuur bij. En zo vormen wij een hele actieve groep samen. De kast is natuurlijk weer anders. En dit verhaal, is dat dan ook weer heel anders? Kunnen mensen iets heel anders verwachten deze keer in vergelijking met 2 jaar geleden? Ja, het verhaal blijft natuurlijk hetzelfde. Dat is gewoon wat het is. De verteller probeert toch iedere keer weer een ander draaitje te geven. Actualiteiten, de oorlogen die nou spelen, proberen we er heel subtiel in te verwerken. Zodat je toch weer het oude verhaal in een heel klein nieuw jasje kunt brengen. Daarom werken wij ook met een thema. En dit jaar is dat, wat is de waarheid? En je hoort het ook in onze liedjes terug die de acteurs zingen. Want daar komt dat thema weer terug. En we willen ook dat de mensen straks de zaal uitgaan en gaan bedenken en zich laten bezinken van wat is er deze avond allemaal verteld, gezongen, gespeeld. Wat betreft wat te maken heeft met het levensverhaal, het lijdensverhaal van Jezus. Nou, het leuke is het zoeken naar mensen, is te kijken van wie vinden we sowieso mooi zingen, wie kan dit verhaal goed vertellen. En wat wij zo leuk vinden is proberen ook mensen in een heel ander jasje te zetten. We hebben bijvoorbeeld Bjorn van Bjorn en Mieke, carnaval. En die zetten we nou als Pilatus op de vloer. Een hele strenge man. Een hele belangrijke taak. En dat is heel erg leuk om te zien. Dat je mensen ook iets anders kunt laten doen. Als dat ze gewend zijn. Heb je al eerder een toneelvorm gespeeld of niet? Is dit de eerste keer? Ja, dit is eigenlijk de eerste keer. Want normaal gesproken is het natuurlijk gewoon zelf. En nou word ik echt in een rol kruipen van Pilatus in dit geval. Die dus uiteindelijk het publiek laat beslissen wat er met Jezus of Barabbas gaat gebeuren. En dat is natuurlijk wel een strenge rol en een beetje een charismatisch persoon. Dus daar probeer ik me helemaal in te leven. En je zult hopelijk binnenkort het resultaat zien. Hoe bereid je je dan voor? Nou, dan zie je natuurlijk heel veel. Het leuke dat zwart-wit is volgens mij in al die jaren Passion altijd een liedje wat ieder jaar terugkomt. En dat stuk is natuurlijk ook eigenlijk altijd hetzelfde. Dus er zien heel veel voorbeelden. En ik vind Henk Poort bijvoorbeeld al die heel goed in die rol kruipt. Dus daar kijk ik een beetje naar wat bij mij past. Maar dat het toch ook heel goed bij de rol past. Hoe is het nou met een hele groep en met hele uitgebreide muzikanten achter je dit te doen? Nou, ik vind het altijd wel heel leuk. En we hebben natuurlijk ook wel met Mieke, maar ook zelf wel eens met Promsconcert. Of we hebben zelfs een keer met Philharmonie Zuid-Nederland gespeeld in Maastricht. Dus ja, we zijn wel gewend om in een orkest te spelen. Dat geeft altijd net even wat meer spanning, wat meer body. Dus daar genieten we altijd van. En wat vind je ervan om samen met jullie vereniging om dit te organiseren? Heel gezellig. Het wordt allemaal heel goed geregeld tot in detail. Overal wordt over nagedacht. De kast is gezellig, de leden zijn gezellig. Het is heel groot. Het raakt je heel erg, het verhaal grijpt je aan. Ja, het is heel mooi om daar een deel van uit te mogen maken. Wat maakt deze voorstelling in de Schouwburg nou anders dan dat je naar de televisie kijkt, naar de Passion?
Anders is, het komt veel meer binnen. Mensen zitten natuurlijk dicht op het publiek. En in theater kun je veel meer ontroering brengen. Het komt echt bij de mensen binnen. Je zit stil in een stoel. En mensen krijgen veel meer bedenktijd dan op tv. Hoe gaat het met de kaartverkoop? Eigenlijk heel goed. De vrijdag zijn nog een paar plekken op het balkon beschikbaar. En op de donderdag zijn nog wel wat plekken beschikbaar. Dus je kunt nog op www.schouwburg.nl kaarten bestellen.